We hebben het allemaal wel eens gedaan. Gekeken met morbide verbazing naar het verleden. Ons afgevraagd hoe zoiets gruwelijks ooit had kunnen gebeuren. Stiekem overtuigd dat jij sowieso bij de helden van dit verhaal had gehoord. Het is bijzonder hoe de kennis van achteraf ons overmoedig maakt. Hoe wij vervolgens niet zien dat het nieuws van vandaag nogal lijkt op die van een eeuw geleden. Hoe wij ondanks die kennis toch precies hetzelfde blijven doen. Tevergeefs hopend op een ander resultaat. Vergetend dat woorden kunnen vloeien als zoetgif. Dat doet vergeten dat die ander ook een naam met dromen en gevoelens en gedachten en angsten, voor wie 1 minuut stilte, als die er al is, niet genoeg is voor de pijn die al eeuwen door echoot. Wij herdenken het verleden wel. Maar vergeten dat de geschiedenis zich herhaalt.